Dankjewel Henk. Goeie vraag. Ik sta hier namelijk in Balmerhuizen. In het weidse landschap van Balmerhuizen. Je kunt hier bijna nog in die weidsheid. En die, bijvoorbeeld die sloot hier, zo, die kronkelt zo weg. Alsof het een kreek is uit de tijd van toen het hier nog kwelders waren. En die weidsheid die kun je hier tegenwoordig nog voelen. In het ruilverkavelingslandschapsplan is namelijk langs die wegen die hier zijn gelegd, helemaal geen beplanting gezet. Die beplanting, en dat kun je op de kaart zien, op de landschapsplankaart, daar staan alleen maar rode puntjes waar nieuwe bomen geplant worden. Die staan alleen maar bij de erven. En die zie je daar staan. Die rode puntjes die op die kaart staan, dat zijn die bomen die daar staan. Ja, en als je dan vanuit die weidsheid buiten in het landschap naar de erven op de wierde van Balmerhuizen loopt, dan begint daar de beplanting. Dan ga je als het ware een poortje door en dan kom je op de erven. Komt hier als het ware binnen. Van buiten ga je naar binnen. Deze bomen die staan ook aan die kant van de weg tegenover het erf van met de boerderij. Waardoor je eigenlijk hier zo binnen bent en deze weg bij het erf gaat horen. En tussen die bomen door naar buiten kijkend zie je ze daar weer liggen als eilanden van groen in dit wierde landschap. Ja, en moet je kijken. Hier zo dat weggetje met die beplanting de lands tegenover het erf, tegenover die boerborg, waardoor je dat binnengevoel hebt. En daar is die boerborg met zijn gracht eromheen, de erfbeplanting. Maar als je dan verder kijkt, dat is ook nog de wierde van Balmerhuizen, dan zie je dat daar die beplanting niet meer is. Daar heeft die beplanting ook gestaan. En die is verdwenen. En dan zie je hoe belangrijk dat is om een paar bomen in het wierdelandschap, wat dat uitmaakt. Wat een verschil dat maakt voor de schoonheid en de leesbaarheid van het landschap. Hier, 10 bomen, een paar struiken en je hebt hetzelfde binnengevoel en dat historische cultuurlandschapgevoel wat je daar wel hebt. Dat is landschapsverzorging, zorg voor het landschap.